De toer is de aanroende tijd in Greven restaureerd en er is een lift naar de eerste verdieping gebouwd. Om te vieren dat er weer riepen is voor publiek wie de joert een feest, maar groep 4 en 6 van de Oude Nijen. De squalle had de Oudehouw adopteerd. Het historisch centrum had gevraagd dat wij de Oudehouw adopteren willen. En dat hebben we gezegd, ja, we zijn de enige binnenstedssquallen, dat doen we graag. En we winnen alles een beetje verband met de Oudehouw, met Sinterklaas bij weer West. En we zijn wel eens vaak om te zien. We hebben verleden weekend West om te tekenen. Hebben we de band op het Stritterland te tekenen van hoe ziet die Oudehouw er nou uit. En we hebben van doel in de toekomst zo nu en dan wat activiteit met de Oudehouw te doen. Maar wat die adoptie nou correct inhoudt? Dat weet ik eigenlijk niet. Dat betekent dat je ervoor zorgt. En die taak neemt ze serieus. 1 keer per maand ga ik de Oudehouw schoonmaken. En dan kom ik door de week wel een dag kijken of alles goed is. En wat ga je dan schoonmaken? De trappen en de ramen en hoe noem je dat? De vloer ga ik dweilen. 1, 2, 3, ja! Maar je hoeft er nog net helemaal te winnen. Het is nou vooral feest.